Hey, als goede jongelui en oude lui. Oost, welkom bij Mr. Mask, de man der heden. Ja, dus we gaan het over hebben. Ja, geen zin man, ben moe. Ah ja, nu ik er toch ben. Ja joh, dus je ziet veel mensen die comments plaatsen en dit. En dan komt weer zo'n gekke Hendrik of een Frits aankakken. Zo'n kakker of ik weet niet wat voor persoontje komt hij weer met zijn vocabulaire houding. Komt hij weer andere mensen aanspreken van, ja, leer Nederlands. Man, je begrijpt toch, het is allemaal typtaal man. Dat jullie gaan ergeren aan de grammatica van anderen. Ze maken geen toets. Ze zitten niet in de klas. Jongen, gewoon reageren inhoudelijk en optieven man. Dan heb je niks jullie hebben zeker niks te zeggen, daarom reëel Nederlands. Nee, ja, je hebt niks inhoudelijks te zeggen, daarom. Je snapt het toch wat er staat, man. Reageer daarop en dan opshouten. Echt triest, man. Mensen die, als ik op ga letten op de grammatica, wat op de wereldwijde web wordt allemaal getoetst, nou dan blijf je maar bezig, joh. Dan krijg je gewoon grijs haar van, joh. Jongen. Gewoon reageren en move, man. Kijk, je hebt typtaal, je hebt gebarentaal, je hebt, je hebt schrijftaal, je hebt praattaal, je hebt straattaal, je hebt noem maar op. En dan komt weer zo'n lijpe loetje of een Shaki, komt hij weer zeggen van leer Nederlands. Gaat hij tegen mensen zeggen leer Nederlands. Reageer houdelijk erop donderen, joh. Met je leer Nederlands. Het is maar grammatica hoor. Ze schrijven geen toets, ze zitten niet in de klas. Maar goed, dat is dat. Typ gewoon lekker mensen hoe je wilt. Plaatsfiguurtjes, wat dan ook. Laat ze maar in de gekke typen, joh. Laat ze maar 3 slagen in de ronde typen. Oké, dus je moet niet gaan stressen of je moet niet gaan ergeren aan de typhouding van anderen. Want dan kan je blijven, dan kan je aan de gang blijven. Scheisse minijze. Oké, en wat is nog meer up-to-date? Yes, eindelijk Neymar is gevestigd en is akkoord. Hij is naar Paris Saint-Germain. Heerlijk. Heerlijk man. Weg van die tering Barcelona. Die honden daar zo. Die hem willen belemmeren. Ja, dus maar zo'n mooie zet. Hij is gewoon gegaan. Geld overgemaakt. En die Spaanse honden wouden nog afwijzen. Maar ja. Maar het trieste is van alles, van heel dit gebeuren. Al die Barça-fans gelijk van, nou ja, opdonderen, dit, dat, bla bla. Hoe vaak heeft Neymar Barcelona gered? Met penalties, met beslissende momenten. Hij maakt zelfs Messi beter. Ja, Messi is sowieso al goed. Hij maakt zelfs Suarez beter en anderen. Hij blijft altijd in de breedte. Hè? Hij houdt het veld breed. Er komt meer ruimte voor die anderen. Hij komt met 2, 3 acties, bam bam, 2, 3, 4 verdedigers voorbij. En hij ziet de penalty, ja, een beetje theatraal soms, maar ja, dat mag hij wel, want hij wordt vaak ook onderuit geschopt. Geeft misschien ongelijk. En ja, hij maakt ook andere spelers beter. Ik zie hem heel graag bij Paris Saint-Germain, heerlijk. In zijn nieuwe shirt, echt. Ik ben al fan, hè. Even een nieuw shirt halen met Je suis Neymar Junior. Neymar Juniortje. Maar ik hoop dat hij daar gaat slagen en ik hoop dat hij gewoon echt uitgegroeid wordt tot echt een wereldsterspeler boven die anderen. Boven Messi in ieder geval. Ronaldo is ook een apart geval. Die is ook moeilijk in te halen als topvoetbal, om boven Ronaldo te vestigen. Kijk, als je Ronaldo neemt, je neemt Messi, wie komt daarna? Dan zou je toch zeggen Neymar. En Hazard. Hazard ook wel. Ja, Hazard is ook, weet je, die is ook aan de top. En dan hebben we nog ja, andere middenvelders en zo, Verratti en ja, noem maar op. Je hebt, nog, maar ik heb het over de voorhoede. Maar een eindstand waar ik heen wil is die tering fans van Barça, die mietjes gaan zeggen, ja, kies voor het geld, dit, dat, opdonderen. Hey, hou jullie teringkop, toen hij daar was, genoten jullie wel. En waren jullie wel aan het genieten, teringleiers.
En nu gaat hij weg gelijk allemaal kattengejank en natrappen. Maar luister dan. Hè? Luister dan, hè? Mogoloïdjes. Luister dan. Nou, als hij maar voor het geld zou kiezen, dan zou hij wel ergens anders gaan. Waar hij nog meer zou verdienen. Naar China of zo. Of naar de olie sheik staten. Zou hij daar gaan. Zou hij daar gaan cashen. Maar nee, hij kiest gewoon voor een nieuwe uitdaging. Een nieuwe club. En gewoon in Europa gebleven. En gewoon een Paris Saint-Germain een mooie club. Hè? Geef die jongen ruimte, maar geef hem een kans. Laat hem lekker genieten. Laat hem lekker nieuw spelen. Zijn training aangaan. Heerlijk. Nieuwe frisse wind. Nieuwe omgeving. Laat hem. Die man heeft al geld genoeg. Maar ja, als mensen bij jou aankomen komen, we nemen je in dienst. Je krijgt €800 mee. Dan ga je gelijk als een kwijlende teringhond. Dan ga je wel hè, van werkgever veranderen. Van functie veranderen, ja. Van jullie leven zelfs jullie anus in. Jullie likken zelf omhoog in de bedrijfswereld. Komen hier over geld praten, dit en dat. Zwakke honden. Maar goed, dat was dat. Dus alle respect aan mensen die wel op eigen kracht werken en zichzelf omhoog werken. En die gewoon hun eer en trots behouden. Alle respect aan jullie. Power. Tsch. En al die teringen, laffe leiers. Die allemaal praten en zielig doen. Van ja, kijk, ik kies voor het geld. Terwijl hun zelf, als ik miljonair ben, ik kom zo je zussen halen. Ik ben zo je zwager. Hè? Dan word ik zo geaccepteerd in de familie. Ja, kom hier praten over geld. Maar goed, dat terzijde. Eh, ja, dus dat was dat kwestie, Neymar. En wat is nog meer day to up? Ja, voor de rest niks bijzonders. Ja, voor de rest in Nederland dan nog steeds het weer. 4 seizoenen in 1 week. Jongen, mensen worden gewoon ziek door dit weer. Ik ga gewoon doorvluchten, man. Ik heb vluchtelingpas bij me. Hey, ik ben mask nog steeds. Is mijn mask nog lauw? Ja, toch? Kijk. Fire. Nee, maar even serieus. Is goed, ik ga afronden. Ik ben moe, man. Ik ga eventjes gewoon even uitsudderen. Voor de rest blijf intact. En vergeet niet, kijk daaronder. Opshouten, move, man. Geen zin in die rotzooi gedoe en allemaal van die onzin taferelen op het web. Dus ik zie jullie next time. En dit was dat. Neem dit mee en verspreid het, ja? En vergeet niet jezelf te blijven, hè? Oké, stay jezelf. En till next time, hè? Ciao, ciao.